Wij hebben verder ook wat achtergrondinformatie en onderzoek gedaan ten aanzien van die slachtoffers. Dus niet alleen de verdachten, alleen maar de slachtoffers ook. En ten aanzien van het slachtoffer Rohit is er iets bekend dat hij meermalen eerder voor verschillende ernstige misdrijven aangehouden was. Ten aanzien van die twee overige slachtoffers en bij de politie tot dusver was er geen informatie dat ze ongunstig bekend waren. Maar wij hebben verder ook andere informaties uitgewerkt ten aanzien van een slachtoffer Rohitas. En naar aanleiding daarvan moesten we een nader onderzoek doen in zijn of thuis bij hem aan de quarantainstraat. En op een gegeven moment bij onderzoek zijn wij gestuurd op heel wat zaken die begraven waren op het perceel daar. Op het woonadres van Weilen, het slachtoffer Sital Rohitas. Daar hebben we dan, zoals eerder aangegeven, opgraving gedaan. Waar we geld, munitie, onderdelen van vuurwapens hebben gevonden. En deze waren gezet, althans onderverdeeld in 3 sealed-emmers. Het betreft in deze een bedrag van 70.020 euro. Verder US dollar 22.000. En mogen worden vermeld dat dit geld een dag na de vondst geleek en is gestort op een rekening van de procureur-generaal, althans waarnemend procureur-generaal. Verder is aangetroffen een semi-automatisch wapen, een Glock-pistool, en met 2 patronenhouders, elk gevuld met 8 scherpe patronen. Verder 1033 scherpe patronen, verdeeld onder verschillende kalibers, 9 mm, kaliber 38, kaliber 380, kaliber 32, kaliber 45, kaliber 62, 762 mm, de zogenaamde AK-patronen, kaliber 40. Verder 3 patronenhouders van semi-automatische wapens die ook waren begraven. 6 Glocks patronenhouders, 9 mm. Verder 7 verschillende patronenhouders van verschillende vuistvuurwapen. Documenten zoals paspoorten, ID-kaarten, familieboekjes. Verder verpakkingsmateriaal waarmee vermoedelijk drugs werd verpakt. Ook is aangetroffen een regenjas met politieopschrift. Ten aanzien van deze regenjas mogen worden vermeld dat er door de politie drugszonde onderzoek althans is gedaan. En die hond heeft een positieve melding gedaan. Dat geeft aan dat zo'n jacket sowieso in aanraking is gekomen met drugs. Verder is ook gevonden een cellulair toestel van het merk iPhone die ook was opgegraven. Ja, er is ten aanzien van de vraag als er een politiefunctionaris erbij betrokken is. Er is inderdaad tijdens het onderzoek enigszins een naam naar voren gekomen die we niet gaan noemen. Maar we moeten nog kijken in hoeverre deze functionaris enige betrokkenheid heeft met de zaak. We zijn nog in onderzoek. De zaak is nog in onderzoek, dus we gaan nog geen vingerwijzing doen. Verder ten aanzien van de vraag als deze zaak te maken heeft met een drugszaak. Wat wel vaststaat is dat deze zaak valt onder georganiseerde misdaad. Toch? En we zijn bezig, we gaan nog niet met zekerheid zeggen dat het met drugs te maken heeft, maar wel met zekerheid dat het om zeer georganiseerde misdaad gaat.